Hi, leuk dat je kijkt naar deze functionele yin-yoga les. Deze les is voor iedereen, dus het maakt niet uit of je al 5 jaar ervaring hebt of voor het eerst yoga gaat proberen. Het is voor iedereen te doen. Je hebt er niets bij nodig, alleen een matje is misschien wel prettig of een kleed, misschien een dekentje. Wat we gaan doen is 2 tot 5 minuten dezelfde pose aanhouden. Dat houdt in dat we echt gaan vertragen en verstillen. Het is namelijk de bedoeling dat je heel diep gaat ontspannen tot in de diepere laag van het lichaam. Dus niet alleen je spieren, maar ook bindweefsel en de fascia. Dat zijn de laagjes om je spieren heen en tussen je spieren. Daarnaast is het natuurlijk ook een heel fijn moment voor jezelf om mentaal tot rust te komen. Wat ik ga doen is jullie uitleggen per houding op welke target area we gaan focussen. Dat is het functionele deel eraan, want ieder lichaam is anders gebouwd. Dus dat wil zeggen dat een pose er voor mij heel anders kan uitzien bij jou. En zelfs onze linkerkant en rechterkant van het lichaam is niet hetzelfde. Dus ook per kant kan het verschillend zijn hoe een houding aanvoelt. Het belangrijkste is dus dat je op je eigen lichaam vertrouwt en dat je kijkt wat voor jou prettig is. Je mag jezelf uitdagen, dus het mag best een beetje comfortabel voelen. Maar je mag nooit stekende pijn ervaren. Als dat gebeurt, kom dan onmiddellijk uit de houding en probeer het opnieuw met misschien wat ondersteuning van een dekentje of een kussen. Of pak de volgende houding gewoon weer mee. Deze les gaat helemaal over de target area, de ruggengraat. Dus we gaan heel veel vooroverbuigen, achteroverbuigen en twisten, zoals we dat noemen, om de ruggengraat lekker los te maken. Dat is zeker in deze tijd, waarin ik ook heel veel thuiswerk, heel prettig om even tussendoor te doen. We beginnen gewoon zittend. Pak even een houding erbij die jij zelf prettig vindt. Dus dat mag ook zijn op je knieën, maar dat mag ook zijn een kleermaker zit. En dan gaan we eerst heel voorzichtig onze schouders losdraaien. En probeer je ademhaling, als dat lukt, meteen in de beweging te integreren. Dus op een inademing breng je dan je schouders naar je oren. En op een uitademing draai je je schouders naar achter. En herhaal dat een aantal keer op je eigen ademhaling. Op het ritme van je eigen ademhaling. En wissel dan straks ook een keertje van kant. Dus dan breng je eigenlijk je schouders helemaal naar achter en dan omhoog. En dan op een uitademing naar voren. Maak de beweging zo groot of zo klein als voor jou prettig voelt op dit moment. En als het voor jou voldoende is, mag je weer komen zitten. Een kleermakerszit is voor de volgende wel even handig. Te gaan een zittende twist doen, waarbij je je linkerhand op je rechterknie mag brengen, je rechterhand achter je mag zetten en dan over je rechterschouder heen kijken. Adem nog één keer in en op je uitademing mag je je hoofd naar het midden brengen, je handen omwisselen, rechterhand op je linkerknie en je linkerhand achter je zetten. En zorg ervoor dat je je rug zo sterk en zo lang mogelijk houdt. Adem nog een keer diep in. En op een uitademing wissel je nog een keer van kant. En dan de laatste keer eerst weer terug naar het midden en wisselen. Naar de andere kant. En dan mag je weer terugkomen naar het midden. En dan mag je nu komen staan. Want we gaan naar een vooroverbuiging. Dat is de dangling pose. En ik zal hem eerst even voordoen, want je krijgt 2 opties. Je mag gewoon, en dan heel voorzichtig, je rug afrollen. En zo blijven. Voorover. Het is niet de bedoeling dat je jezelf
tegen je bovenbenen aanduwt. Als je dat heel fijn vindt, mag dat. Maar ik zou het nu niet aanraden. Het is de bedoeling dat hij zo ontspannen mogelijk is. Je mag je handen op de mat zetten of zo. Je mag ook je ellebogen vastpakken. En dan mag je gewoon lekker voorover hangen. Dat is de eerste optie. De tweede optie, als je dat prettig vindt, is tegen de muur aan. Hetzelfde idee. Je gaat even met je billen tegen de muur staan. En dan kom je weer voorzichtig voorover. En dan mag je weer kijken of je elleboog wil vastpakken. Of je handen wil laten hangen. Of misschien wel je handpalm op de grond zetten. Ik ga zelf even kiezen voor de denglingpoos in het midden van de ruimte. En we gaan deze houding 2 minuten doen. Dus kom weer voorzichtig voorover. Rustig aan. Laat je hoofd ook vooral lekker hangen. En misschien wil je hier ook wel een klein beetje heen en weer bewegen. Een klein beetje van links naar rechts. Maar het belangrijkste is dat je echt helemaal je hoofd ontspant en laat hangen. Dus ook je nek ontspant. Je mag je knieën daarbij iets gebogen houden. Het hoeft niet overstrekt te zijn. Wellicht voel je daarbij ook een strekking aan de achterkant van je benen. Probeer ook je schouders zoveel mogelijk te ontspannen. Kom dan heel rustig aan weer overeind. Rol je schouders uiteindelijk weer bovenop je rug. Totdat je weer helemaal rechtop staat. En dan mag je heel even komen liggen om na te voelen. Even plat op je rug. En voel dan vooral even wat er precies is gebeurd in je rug. Misschien wel in je benen. Rustig overeind. Probeer zoveel mogelijk je beweging te vertragen. En dan gaan we na deze vooroverbuiging door met een achteroverbuiging. Dan gaan we nu naar de Sphinx of de zielpoos. En daarvoor mag je eventjes op je buik komen liggen. En hou er rekening mee dat deze houding 3 minuten gaan aanhouden. Je voelt een compressie in je onderrug. En die is bij mij best wel sterk. Dus kijk even welke van de 2 opties voor jou past. Dit is de Sphinx. Daarvoor zet je je ellebogen onder je schouders. En je handen, onderarmen leg je plat op de grond voor je. Kijk even voor jezelf of je je benen wat dichter bij elkaar wil brengen of wat verder uit elkaar. En dan blijf je hier. Je mag je hoofd
ontspannen, laten hangen als je dat prettig vindt, maar je mag ook rechtop houden als het je nek te veel belast. En dat is de Sphinx optie. Als jij hier nu helemaal geen compressie voelt of te weinig, dan mag je ook de Seal Pose proberen. En daarvoor zet je je handen misschien iets verder naar de buitenkant van de mat en strek je onderarmen. Dat is voor mij een zeer intense houding. Ik weet dat ik hier last van mijn onderrug ga krijgen. Dus ik ga de houding weer terug doen in de Sphinx. Maar als het voor jou een prettige houding is, dan mag je nu 3 minuten de Seal Pose aanhouden. En probeer zoveel mogelijk te ontspannen in de houding. Dus probeer de schouders wat losser te laten, zonder uit de houding te komen. En je kan je altijd laten ondersteunen door je ademhaling. Als het niet goed lukt om je natuurlijke ademhaling te volgen, tel dan 4 tellen in bij je inademing. Hou hem even vast, 2 tellen en adem daarna weer 4 tellen uit. Dus mocht je afgeleid worden door heel veel gedachten, dan kan dat een hele prettige zijn om dat even te doen. En mocht je nu een tijdje, net zoals ik, in de Sphinx-houding zitten, maar helemaal geen compressie meer voelen in je onderrug, dan kan je er nu op dit moment ook voor kiezen om nog eventjes naar de Seal Pose te gaan, als je dat prettig vindt. Als je deze les gewoon wat rustiger en ontspannender wil houden, dan blijf je gewoon lekker in de Sphinx. Kom dan rustig uit de houding en ga even plat op je buik liggen. Als je het fijn vindt, kan je van je handen een kussentje maken. En voel dan even na wat de houding heeft gedaan in je onderrug en in de rest van je lichaam. Want soms voel je pas het effect van de houding op het moment dat je eruit bent gekomen. Dan mag je weer rustig naar een zittende positie komen. En dan gaan we naar de butterfly. En dat is een vooroverbuiging. Als je het prettig vindt, dan kan je op een dekentje komen zitten. Bijvoorbeeld als je heupen, net zoals die voor mij op je bekken, moet ik zeggen, wat verder naar achter staat. Dan breng je je benen met je voeten tegen elkaar. En kijk eventjes wat je prettig vindt. Het gaat dus weer om je ruggengraat en om de buiging. Maar als jij ook wat meer je adductoren wil voelen, dan kan je je voeten wat meer naar je toe brengen. En dan vooroverkomen.
Als je wat meer een ontspannen butterfly houding wil aanhouden, dan kan je je voeten wat verder van je afbrengen. En dan kom je ook daarna voorover. En we blijven hier 3 minuten. En probeer je volledige lichaam te ontspannen. Dus kijk op elke uitademing waar je nog een stukje spanning kan loslaten. Zijn je voeten bijvoorbeeld volledig ontspannen? Of je benen? Zet je niet onbewust je kaken op elkaar? En krijg je daarmee heel veel spanning in je kaken en je wangen? Dus probeer ook die helemaal los te maken. En als je misschien voelt dat je toch wat last van je nek krijgt, dan kan je ervoor kiezen om je elleboog op de grond of op je been te zetten en je hoofd te steunen in je handen. Je hoeft niet 100% stil te blijven zitten. Zeker niet als je voelt dat je lichaam verder ontspant en dat je misschien toch nog wat dieper kan. Maar je mag je ambitie wel helemaal loslaten, dus dit is absoluut niet verplicht. Adem dan nog een keer diep in en uit. En kom dan heel rustig weer overeind. Haal dan eventueel het dekje of de kussen weg en ga eventjes plat liggen om na te voelen. En misschien voel je al meer ruimte ontstaan in je lichaam. Misschien voel je tintelen, voel je warmte in je rug. En dan mag je weer rustig gaan naar en probeer echt te vertragen en niet in één keer rechtop te komen zitten. Dan mag je naar een zittende positie komen. En dan gaan we naar een liggende twist. En dat is de Twisted Root. En blijf even zitten zodat je kan zien hoe ik hem uitleg. Je mag zo weer gaan liggen. En je knieën naar je borst brengen. Eventueel mag je je benen over elkaar heen slaan. Maar ik vind het zelf prettiger om mijn benen naast elkaar te houden. En dan laat je je knieën voorzichtig naar rechts vallen. En als het goed is, ontstaat er een draai in je ruggengraat. Dan mag je je linkerarm uitstrekken. En eventueel naar links kijken, als je dat prettig vindt. Je mag ook gewoon naar boven kijken, je ogen sluiten als je dat fijn vindt.
En als je denkt van nou, het kan nog wel wat intenser, dan kan je dus de suggestie proberen met de knieën over elkaar geslagen en dan gaan liggen. En we blijven hier weer 3 minuten. Het maakt niet zoveel uit wat je met je rechterarm doet. Je mag die op je knieën leggen als je dat prettig vindt. Zorg ervoor dat de target area dus goed ligt. Dus in dit geval je ruggengraat. Dus dat je heupen in dit geval in een andere richting liggen dan je schouders. Maar verder hoef je niet zoveel te doen. Anders dan zo comfortabel mogelijk liggen. Zodat je zo goed mogelijk kan ontspannen. Als dit nu onprettig voelt voor je schouder, dan kan je eventueel ook een dekentje pakken en die onder je schouder leggen ter ondersteuning. Dus op deze manier, zodat je net iets fijner ligt. Als je op een dekentje ligt, mag je daar even van afrollen en dat voorzichtig aan de kant leggen. Dan mag je weer terugdraaien naar je rug, zodat je weer recht in het midden bent. En dan gaan we meteen door naar de andere kant. Dus je kan ter voorbereiding vast het dekentje aan de andere kant leggen. Als je dat prettig vindt, want de ene kant kan heel anders voelen dan de andere kant. Voor nu mag je weer je knieën naar je borst brengen en die nu naar de andere kant laten vallen. En kijk even wat voor je schouders en voor je armen de fijnste positie is. Je creëert een extra twist in je nek door over je rechterschouder te kijken. Maar je mag ook gewoon, als je dat voor nu prettiger vindt, je hoofd recht op de mat houden. En de tweede optie was weer, als deze stretch voor jou niet intens genoeg is, dan mag je weer de benen over elkaar slaan. En ze op die manier naar links laten vallen. Die strekking is voor mij heel intens, dus ik doe weer even zo. En voel dan ook even het verschil tussen de linker en de rechterkant. Voelt dit makkelijker of is het juist stijver? Ik merk bijvoorbeeld dat het me aan deze kant vandaag wel lukt om mijn hoofd naar rechts te draaien. En aan de linkerkant was dat juist weer niet prettig. Kijk even hoe het voelt voor jou.
En als je wordt afgeleid door geluiden om je heen, probeer dan elke keer weer terug te keren met je aandacht naar je ademhaling. En kom dan weer rustig naar het midden. Eerst je hoofd, terug naar het midden. En dan vervolgens je benen. Zet je voeten weer even op de grond. En dan gaan we door naar de eindontspanning. Even een paar minuutjes shavasana. En daarvoor mag je gewoon plat op je rug komen liggen. Even navoelen wat voor effect alle houdingen hebben gehad op je lichaam tot nu toe. En kijk ook, hoe voel je je nu? En hoe voelt je rug specifiek ten opzichte van voordat je begon aan deze practice? En verder mag je helemaal lekker wegzakken in deze ontspanning. En als je wil, mag je nog even lekker wat langer blijven liggen. En zo niet, dan mag je met me meedoen. Door voorzichtig je vingers en je tenen te bewegen. Rondjes te draaien met je polsen en met je enkels. En maak die cirkels langzaam wat groter. Misschien wil je even helemaal uitrekken. Helemaal uitstrekken. En vervolgens je knieën naar je borst brengen. Nog even heen en weer bewegen om je onderrug te masseren. Dan mag je op je zij komen liggen. En weer heel rustig aan naar een zittende positie komen. En als je wil mag je met me meedoen door je handen voor je borst te plaatsen. Je ogen nog heel even gesloten te houden. Je hoofd naar je hart te buigen. En af te sluiten met namaste. Dank jullie wel voor het meedoen.